Geven! Alumelalei! Oh, die kippen. De kippen en de kippen. Ja, want Gerard had een aantal kippen hier en gewend aan zeer hangen de halve haan. En dat match gewoon beneden. Dus dan is het volgende liedje. Goed weer dus het 20 jaar gezond worden. Het liedje van De Hoge Haan. Ja! Het maakt niet lekker goed. Chauffeur wil de keukenblad, dronken met mijn snoet. De vasteland is president, het hoeft dat niet zo duur. Hij zat niet op een schouder in de duur. En toen allen doorsteken overhaan. Met de naaste aan de bonken met zijn verder. De schuurverschijn, als de koninkrijk net vooruit niet zijn proberen. Er steekt een overhang, met de naaste aan, alles in de zon. Je zal het in de kous, zoals je eigen boom, en op de handen heeft verloren. Ja, dan worden de shotten hier. Wie al wou ik schutten kunnen op het overlast. Ik schud het laatste blokken af naar auto met notas. De schutten scherven door een maat, die blokken gaan niet van. Doe eens je wie het zesde al, doe eens de milan. Kun je nu, gaan we naar Europa. Wou schrijven overhaan, met de naaste aan de verbroken met zijn verder. De schuurverschijn, als de koninkrijk net vooruit niet zijn proberen. Er steekt een overhang, met de naaste aan, alles in de zon. Je zal het zien met nozen, met je eigen boom, en al de handen heeft verloren. Met zoning in de frietenboek, vervliet met overhaan. Toen liep ik dat stuk bloemen via het grote aan. En dan ben ik aan mijn zak met vastgenomen voor de deur. Om ik probeer de overhaan te stiegen en bruggen. En kom maar, ik heb het uit. Ja, want Jan is al aan de paard. Geefse haven. Ja, ik heb er weer van maken. Ja, dat wordt het al verloren handgeslagen op elkaar. Goed verzonnen Hengeleen van de Limburgse Masteravond. Leef van de Verlisten hier op het prachtige plein in Münstergleen. Van dit liedje van de En dat is getiteld door Lekker met Walig. Begint het prachtig met geen echt los. Hand in hand. Nee, dat is mooi, dat komt niet hoor.
Ook heel leuk. Ook heel leuk. Leuk. Net zo. Hand in hand. Handen aan van Astel. Even de techniek de kans geven. We zijn live, hè. Kom maar Nee, maar lief. een beetje wat. Maar lief. Lief. Ja, rustig in de grond. Pak de een van de man en de buurvrouw. En dan komen we lekker met z'n allen. Hand in hand, schon weer vastgehouden. Wir schonen weg, die Glück van ons Welt. Hand in hand, schon weer vastgehouden. En het zit druk, dan klinken nu geluid. Goed zo rustig in de vastgehouden in de orde. De boeren van Noël, als ze al bezien, die dansen op de muts aan winter naar de neer. Dat dan ik nog moet rennen aan de noemen zich niet hoor. Die handen zich geen mond, die boeren niks aan te doen. En we nog in de nacht gegaan, toen ging je niks gedaan. En we zijn zo waarschijnlijk in de jongen zien. Handjes, handjes, hand in hand, zo weer als de avond. We schonen weg, die leeft van ons uit. Hand in hand, zo weer als de avond. En als de lucht, dan klinken nu geluid. Als we zijn handen op de eerste noden. Is de enige die iedereen van leert. Ze stellen samen op de praktische aflopen. Hoe was het maar met die dag van Bobby? En dan weer aan de gunmaak. Hey! Hey! Je buren lopen in de wereld, houden alle show. Ik hoor niet de koude hoofd, ik weet het niet. Als ik die boos zit, dan de lucht weer te duren net. Ik haal het huis en die als je niet door de wereld zat. Hoor ik kijk aan de zon, het zal ze nu niet doen. Maar ik wil misschien en doe het samen doen. Zwaai en doe die hand in hand, zo weer was het over. Hoezo? Ik zal me weg, die leeft van ons uit. Hand in hand, zo weer was het over. En als ze weg, dan ging je nu geluid. Super, als je moet zijn je handen op de eerste noorden. Dat is de enige die iedereen van leert. Ze stellen samen op de praktische aflopen. Hoe was het maar met die dag van Bobby? Showen, ze schoppen iedereen. En samen van de schwarze structuur. Of jongen, of ouwe, die klinkt maar even vrij. We zingen voor passie en voor vuur. En we gaan ons vuur zwaaien, Bobby. Hand in hand, zo weer was het over. We schoppen weg, die leeft van ons uit. Hand in hand, zo weer was het over. En als ze weg, dan ging je nu geluid. Als je moet zijn handen op de eerste noorden. Dat is de enige die iedereen van leert. Dus we gaan samen op de praktische aflopen. Hoe was het maar met die dag van Bobby? Hoe was het maar met die dag van Bobby? Dankjewel, rustig aan de eerste was verloren. Leef haven in een avonturen. Dit was vlucht tegenin. Geven. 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 Alumele, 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 alumele.